Een primeur, het fietswedstrijden in het donker. De allereerste critrace oer industrieterrein, de Hegedieken in Dokkum, zorgen voor een speciale ambiance. Voor de taskogers, maar ook zeker voor de rieders. We doen dit eigenlijk helemaal niet zo heel erg vaak. En ik moet zeggen, je wielen zijn donker, dus je ziet in het donker op een gegeven moment gewoon vrij weinig. Dus je moet ook een beetje het vertrouwen hebben dat iedereen gewoon netjes zijn lijn blijft fietsen. Maar ze hebben hier wel de boel verlicht, dus je hebt wel ook heel veel plekken waar je wel gewoon de weg kunt zien. Dus dat is prima. Het is wel wat anders dan we gewend zijn zo in het donker. Zo in de regen maakt het ook niet veel makkelijker. Met die bouwlamp een beetje, ja, zo'n spiegeleffect heb je dan met het nachtwegdek. Het is wat fijn dat we vooruit rijden. Dan heb je niet het stress van in het peloton rijden. Maar wel speciaal om zo'n koers te rijden. Met dit soort droombeelden, camera's langs het parcours en muziek tijdens de wedstrijd, moest het meer een beleving worden voor de joggers. En de eerste critrace, die smaakt het voor de organisatie zeker naar meer. Ja, zeker weten. Ja, wie wil, uiteindelijk is dit om te zien hoe het elke keer gaat. En het idee is wel om dit nationaal uit te rollen en te zeggen hier echt een competitie van de meidje. Zeker weten. Jij erop een beetje mocht naar de Local Legends haar een opwachting meidje. Winnaar in eigen stad was Rutmer van der Veen. Nou, ik hier het net verwachten. Ik hier ontietje in koers meer rieden en die gewoon even zijn werk stie. En krijgt van het einde, toen dacht ik van, ik vertrouw net helemaal op mijn sprint. Dus ik wil iets eerder proberen voor te komen. En toen kreeg ik kwam ik op een lieds gotje en die kon ik vasthouden tot de laatste bocht in. En nou richting de toekomst, wat ben je eigen ambities? Ja, gewoon lekker erop fietsen en plezier aan met fietsen, plezier aan met wedstrijd rijden. Als semi-prof, hoe maken we dat zien? Amateur, of was richting de elite straks wel? Nou eerst als sportklasse amateur en dan waar weten in de toekomst bij de elite. Bij de elite man kan dus Jelte Krijsen als eerste door de streek. Hij had intussen ook zijn eerste profcontract tekenen bij Jayco Al-Ula, een Australische ploeg. Natuurlijk super veel zin om echt met de grote mannen mee te mogen doen in het voorjaar. Is het ooit dacht dat zo'n stap nog zetten koest? Je bent natuurlijk nog jong, maar is het als ambitie ook? Ja, ik had wel gehoopt dat ik nog wel wat stappen zou kunnen zetten, maar dat het ineens zo snel zou gaan in 1 jaar van een clubteam naar de World Tour, dat had ik echt niet durven dromen. 55 punten voor Jelte Krijnsen. Vond die critrace Dokkum noemen het wel? Ja, dat zeker weten, ja. Ja, zeker weten. Hier in Dokkum.